Hi, dit is een oefening voor het zingen van glottenslagen. Glottenslag is een manier om een noot te beginnen. En dat klinkt zo. A of E, I, O, U. En je hoort dat het een glottenslag is omdat je je stembanden eerst op elkaar doet. En dan komt pas de toon. Dus het klinkt bijvoorbeeld heel anders dan een aangeblazen aanzet. Ha, of een gelijktijdige aanzet. Ha, ha. Dus glottenslagen gaan we hier oefenen. En ik doe het op 5 verschillende klinkers. En ik begin hier met een lage A. A, E, I, O, U. A, E, I, O. En die laatste noot was een D. En ik begon op een lage A. En zorg vooral in de hoogte dat je elke keer dat klikje blijft horen. Dat klikje van de glottenslag. A, E, I, O, O. Dat het niet stiekem H wordt. Oké, succes!